De Belgische natuur is een gevoelig en gebalanceerd ecosysteem waar alles nauw met elkaar verbonden is. Enkel wanneer we het begrijpen, kunnen we het beschermen. In deze serie slaan KU Leuven en Onze Natuur de handen ineen om onze natuur te doorgronden. Bodem is letterlijk het fundament van heel veel leven in onze natuur. Planten halen er nutriënten en water uit. Er spelen zich belangrijke processen af die essentieel zijn voor het goed functioneren van onze natuur. Een ecosysteem is dus eigenlijk niet alleen wat we rondom ons zien, maar ook wat er zich afspeelt onder onze voeten. We zitten hier in een Kempisch bos en ik heb net een boor boven gehaald. Dat is eigenlijk een klein soort sleutelgaatje waardoor we in de bodem kunnen kijken en dit te zien krijgen. En het bodemprofiel dat hier voor mij ligt, aan de hand van de kleuren kan ik afleiden dat dit een potzoolbodem is. Dat zien we aan die askleurige laag waar eigenlijk alle ijzer en humus is uitgespoeld. En dan heb je een ijzeraanrijkingslaag waardoor je die roestkleur ziet. Dat is een typisch bodemprofiel voor een arme zandbodem, gevormd in arm moedermateriaal. En dat heeft natuurlijk ook gevolgen boven de grond, voor bijvoorbeeld het bos. De boomsoortkeuze hier is meer beperkt. Je kan hier niet zomaar elke boom planten. Dat is ook de reden dat we vandaag in een bestand van dennen zitten. Want die dennen die doen het eigenlijk op alle bodems redelijk goed. Hier zijn we bij een profielkuil van zo'n potzool. En we zien eigenlijk heel mooi in detail hier de verschillende lagen of horizonten noemen we die. En we zien ook dat er helemaal geen homogene massa is. Dat er eigenlijk heel wat detail en heel wat patronen in te zien zijn die ons van alles vertellen over het leven op deze plek en de geschiedenis van deze plek. Hier hebben we de A- en de E-horizont. Dat is de bovenste horizont van dit profiel. En daar zie je eigenlijk die asgrijze kleuren van helemaal wit gewassen wit zand, waar alle ijzer, alle organische stof uit verdwenen is en ook eigenlijk heel weinig dingen nog te vinden zijn. En hieronder vinden we een eerste inspoelingshorizont, de B-horizont noemen we die, waar eigenlijk die organische stof en dat ijzer terug gaat neerslaan. Al die wortels die zijn niet mooi verdeeld over het profiel, maar die wringen zich echt in die plaatsen die donkere kleur van organische stof hebben, want dat is de enige plek waar hier nog iets interessants te vinden valt in die bodem. We zien ook die vlekken hier, die lijken een beetje op luipaardvlekken. En dat toont ons eigenlijk aan dat er heel wat schimmels heel hard aan het werk zijn om die zeldzame kationen te pakken te krijgen. En die wisselen ze dan eigenlijk uit met de bomen in ruil voor suikers. En op die manier eigenlijk is de ondergrondse gemeenschap hier aangepast om met die toch wel moeilijke leefomstandigheden om te gaan. Bodems bestuderen is een beetje als tijdreizen. Met elke spadesteek ga je dieper en dieper terug in de tijd. In deze profielput kan je heel mooi de geschiedenis van deze plek zien. We staan hier in een oud akkercomplex en eigenlijk met elke centimeter dat we hier naar beneden gaan, gaan we een paar honderd jaar terug in de tijd. Dit is een landbouwbodem opgebouwd in de middeleeuwen. Je ziet hier nog mooi een restant van de ploeg. Je ziet hier ook nog resten van beddenbouw en van de plaggencultuur. Men haalde plaggen in de heide, men propte die in de potstal om ze op te laden met mest en om ze hier naartoe te brengen om die arme, droge zandgrond eigenlijk productief te krijgen. Gaan we verder naar beneden, dan komen we in een bodem die enkele duizenden tot tienduizenden jaren oud is. Aan deze resten kunnen we zien dat mensen al eens eerder hebben geprobeerd dit perceel zeg maar, in cultuur te nemen, maar dat mislukt is omdat men natuurlijk de technieken van de plaggenbouw uit de middeleeuwen nog niet had. Gaan we nog verder naar beneden, dan komen we hier in een stukje terecht dat nog veel ouder is. Daar zien we allemaal laagjes verschijnen. We zien ook van die witte afdrukken van gangen die door wormen gemaakt zijn.
En dat zijn eigenlijk indicaties dat het hier om hele oude zeeafzettingen gaat, die nu voor de eerste keer in 3 miljoen jaar terug het daglicht zien. Een bodem is veel meer dan enkel wat mineralen. Daar zit heel veel leven in. Het is zelfs zo dat als we 1 grammetje bodem nemen, dat er wel meer dan 1000 verschillende soorten in kunnen voorkomen. Dus bodem is een heel belangrijke habitat ook. Hetzelfde vergelijking, als we kijken naar een kubieke centimeter bodem, kan de heterogeniteit en de diversiteit daarin veel groter zijn dan in een hectare bos. Zeker als we in dit bos zitten. En natuurlijk heeft die samenstelling van die bodemgemeenschap grote gevolgen voor het leven dat er bovenop de bodem voorkomt. Bodemleven zit vaak aan de basis van de voedselpiramide. En als uw aanbod daar verandert, gaat dat natuurlijk verder doorwerken in de voedselketen. En dat kan zelfs doorwerken tot in de top van de voedselpiramide. En dat bodemleven, die bodemgemeenschap, die varieert per bodemtype. Hier zitten we op een duin, op een heel droge situatie, in een verzuurde zandbodem. Dat zien we aan de vegetatie rondom ons. We hebben Corsicaanse den, grove den, zomerrijk. We zien een kruidlaag met weinig variatie, met redelijk wat vergrassing en zelfs wat verbraming door waarschijnlijk de verzuring van die grove dennen en door de stikstofdepositie die hier ook wel neervalt. Stel nu dat we naar een leembodem gaan die veel rijker is, waar het vocht veel beter wordt vastgehouden, daar gaat de vegetatie heel erg veranderen. En daar zien we dan meer beukenbossen, loofbossen met rijkere kruidvegetaties. Daar komen we ook vaker onze oude bosplanten tegen, zoals bosanemoon en boshyacint. Het is echt heel belangrijk om uw beheer aan te passen aan de bodem. Je kan hier niet op deze droge zandbodem zomaar elke boomsoort planten. Hetzelfde geldt voor die leembodems. Dus dat is een heel belangrijke randvoorwaarde om mee te nemen in beheer. In dit profiel zien we van die heel grote spectaculaire ijzervlekken. Dat wijst erop dat we te maken hebben met een situatie van stuwwater. Het water is geen grondwater, maar wordt opgehouden op deze laag groene klei hier. Heel belangrijk om te weten hoe dat zit, want het lavendelven, hier een beetje verderop, wordt opgestuwd op zo'n laag. Bij het beheren of het herstellen van een ven is het heel belangrijk natuurlijk om niet door die laag heen te graven, want dan loopt het ven leeg. Tegelijkertijd, als je ziet dat de bodemgezondheid afneemt, dat die bodem verzuurt, kan je daar ook proberen iets aan te doen met beheer. Door bepaalde boomsoorten te gaan planten die bijvoorbeeld verzuringsprocessen tegenwerken. Dus als beheerder is dat toch heel belangrijk om zowel de context die gecreëerd wordt door de bodem mee te nemen, als de problemen die er afspelen en die jij kan verhelpen door beheer aan te passen. Een van de problemen waar we tegenaan lopen is dat bodems vandaag de dag tegen een ijltempo worden verstoord. En dan bedoel ik echt helemaal vergraven en door elkaar gehaald. Soms zelfs bij natuurbeheerwerk. Als dat gebeurt, gaat natuurlijk die hele geschiedenis verloren, alle sporen die we nog terugvinden in de grond. Maar ook in een paar uur worden de tienduizenden of honderdduizenden jaren weggewist die nodig zijn geweest om alle microhabitats, al die kleine niches in de bodem te gaan vormen. Alle soorten die daarvan afhankelijk zijn geweest, zijn onder de grond, worden ernstig verstoord. De processen in de wortelzone worden ernstig verstoord en dat doet ook het habitat boven de grond geen goed. Bodems blijven letterlijk een beetje onzichtbaar, maar het is echt heel belangrijk om erover te leren en er bedachtzaam mee te leren omgaan. Bodems zijn dus enorm mooi, enorm divers. De kleur varieert van pikzwart tot spierwit, van knalrood tot gifgroen. De textuur gaat van het droge, korrelige zand van de Kempen tot de plakkerige leem van de leemstreken. Er zitten de prachtigste patronen in en de hele bodem bepaalt eigenlijk mee hoe het landschap eruit ziet, welke vegetatie er is. Maar we lezen er ook de geschiedenis in terug van die plek, soms wel tot miljoenen jaren geleden. Het is dus zeker geen lelijke, saaie bruine klodder.